En als jullie dan weten hoe hij eruit ziet, dan gaan we samen verder met de rest van de voorstellingen. We gaan dat gemakkelijk doen. We maken een dikke streep voor de mond. Zo. En de ogen mag ik gewoon twee kleine zwarte mondjes mee gaan maken. Ja, dat is rondtekenen, dat weer op nog lek. En die professor die gaat een dikke snor, dus we gaan dat zo de borstels geven. Maar, dat stop ik niet liggen. Wat veel mensen niet weten, is dat die meneer een hele grote kin had. Kijk maar eens de geschiedenisboeken op het internet, een beetje overdrijven. Hij heeft twee wenkbrauwen, om intelligent te kunnen kijken. Voilà. We gaan dit dicht doen, zijn ogen sluiten, dan laten we het met elkaar. Twee oren, om goed te luisteren. Zijn van horen. Een heel wild kapsel. Als. Goed. Zo zag die meneer er ongeveer uit. Jullie kennen dat toch, hè? Nu dat jullie weten ongeveer hoe onze professor eruit ziet. Nu dat jullie weten hoe meneer Einstein eruit zag, wil ik eigenlijk nog iets meer vertellen. Over... Ik weet niet wie dat is, maar... Nu dat jullie weten hoe dat onze meneer eruit ziet met zijn snor, met zijn... Wie was dat? Hey, kan jij praten? Ja, beter dan jij kan tekenen. Beter dan ik kan tekenen, maar ook is niet goed getekend misschien? Ik heb geen neus. Onder heb jij gezegd. Hij heeft geen neus, dat is waar. Wacht, we gaan nu een neus geven. Zo. Amai, Wat is dit? Geen mooie neus? juist dient. Dankjewel. Geen heel dag meneer professor. Wauw, Hier zijn allemaal aan het lachen in de klas. ik zie niets. Maar kijk rond, het zit hier vol. Wat is er? Je bent mijn brilletje vergeten. Oh, nu kent er een bulletje. Wacht, een bulletje even zo. Daar zal niet. Nou, dan deze baas, alsjeblieft. Amai, wat een bende. Volle bak. Daar zitten rare figuren tussen, zeg. Ja. Dat zijn allemaal afgelopen mensen hier. Ik weet het. Ik heb het over de leerkrachten. Hey, meneer de professor, in plaats van te lachen met die juffrouw, kan je misschien eens iets leuks vertellen of interessants wat ik nog ga laten zien? Want ik heb nog veel tijd de voorstelling moeten maken, maar ga ik nog vertellen.